Ja, prachtig, prachtig gezegd. Die zeggen nou dat Snits bij de Bobbers de Tonne hier is. Maar wat zullen die doen? Ik weet het net precies. Hé? Ja, Dit gaat mis. Oh god, oh god, oh god. Het is om. Bliksemwiebe. Drachten die leidt om. En die valt in de voorstag van het Heerenveen. En het lijkt er dat zien geluk is dat er daar om Oerijn komt. Dit ha ik nog nooit jongen. Dit ha ik nog nooit jongen, Henk. Hier leidt om, hij valt in de voorstag van het Heerenveen. Hier komt weer Oerijn. Hier staat weer Oerijn. Heerenveen met dat wel troffen. Ja, dat is een hele spietige situatie van het Heerenveen. Die maakt weer om. En Snits, ja, die leidt je Safforen. Ja, die valt nou gewoon voet. Die zielt gewoon als eerste met tonnen. Maar dit is allemaal met deze Heerenveen. Nou, je zit er poesters in, hè. En dat ben je krijgt bij die Bobbers de Tonne. Ja, en die gissen hier een stuurbord om. Ja, en dan zullen we dat lemmer. Mij Pieter, meter van het bolzit dat hier nou te gelijk een beetje om die Bobbers de Tonne heen gaan.